tegenover u. Wanneer u kiest voor outsourcing of andere juridische constructies om te bezuinigen op arbeidsvoorwaarden, vindt u ons ook tegenover u. Wij vinden het onacceptabel als hierdoor en door de toename van tijdelijke contracten de arbeidsvoorwaarden steeds verder worden uitgehold. De CAO Nederlandse Universiteiten is er niet voor niets. Die is er voor alle mensen die bij de VU werken. Aan verbeeldingskracht ontbreekt het niet bij de medewerkers van de Vrije Universiteit. Zelden heb ik een zo breed protest gezien tegen reorganisatieplannen. Zelden zoveel betrokken mensen bij openbare OR-vergaderingen in krachtig protest keer op keer. Of het nu een gedegen manifest is, of een petitie die door veel medewerkers is ondertekend, draagvlak voor de reorganisatieplannen is er niet. Het college heeft het gedegen advies van de ondernemingsraad voor een heel belangrijk deel naast zich neergelegd. Al die inzet van uw medewerkers heeft niet geleid tot dialoog, tot het op inhoudelijke argumenten bijstellen van onwrikbaar